De optocht in Maasbree van carnavalsvereniging Den Hap begint met wie maken er een schone optocht van. Met poetstukjes, vegers en zoveel meer wordt er aan het begin van de optocht al schoon gemaakt. En zo te zien is het deze dames wel toevertrouwd. Dit is de bessenploeg. De prins van vorig jaar. Dit keer voor aan de optocht. WK dames voetbal in de lift heeft te maken met het vrouwenvoetbal. De Nederlandse voetbaldames hebben het wereldkampioenschap bereikt. En deze Maasbreese dames die spelen door Henje Gabin. Lift mij op dit succes, zeggen ze. En de dames tweeën plukken er ook de vruchten van. De dames tweeën van MVC 19 uit Maasbree. Ze hangen de vruchten op. De nieuwe breischool heeft te maken met basisschool De Violier. Het is een brede school geworden en zo te zien is dit letterlijk goed gebeeld. De school is uitgebreid en nou maken ze hem kleiner. En ook in de school wordt les gegeven. Het ergste is achter de rug, zeggen deze twee kinger. En ook deze mensen beelden dat uit. Het ergste is achter de rug. Kijk maar. Nee, het ergste heb ik achter de rug. Ze hebben een spiegel op hun rug gebonden. Van papa en mama mogen wij onbeperkt bellen. En met een belke trekken ze door de straten van Maasbree. Dit is de zwaailamp. Dames en heren, kijk naar de vrouw, kijk naar de vrouw. Vandaag gewoon in de etalage, ze zijn kloverig. Zelfde locatie, voor de groene lamp branden richting Bouwer. Voor Kimsje te graag voor een lekkere wit op een nate roet. De openbare school, een luchtkasteel vragen ze. Ja, de komst van de openbare school is nog niet helemaal zeker, nou dat de staatssecretaris het voorstel heeft afgewezen. Nou, deze groep maakt er een luchtkasteel van. Een nieuwe speeltuin voor 18 plus. Speelplezier. Speelplezier, speelplezier. Dat is de nieuwe naam voor de club in Maasbree, voor de oudere mensen. Een speeltuin en deze groep beeldt het hier letterlijk uit. We gaan verder met We Gaan Hel.
Deksel sluit natuurlijk op de duvel. Daarom zien ze als duvelkus verkleed. De Britse vrouw Zuck Boer. Een inwoner uit Maasbree deed mij aan Boer Zoekt Vrouw. De reeks die nou bezig is. Veel door wel af, maar deze groep heeft het aangegrepen om door in de optocht iets mee te doen. Een spoedcursus boerinweren geven ze. Wij leert mij tractorieën. En wij leert mij stroeien laaien. Allemaal gebaseerd op Boer Zoekt Vrouw. De kijkcijfer op de televisie. Wij leert mij insemineren. Nou ja, dat gaan ze ook met mensen uit het publiek oefenen. Ze trekken hem het plastic over de arm. En bij deze boer Tom is ze altijd welkom. Op ieder potje past een deksel. De vrouwelijke boer dit jaar bij Boer Zoekt Vrouw. Ik wals met mijn schoonmoeder. Onze bonte krom dan. Deze groep met kinger ziet er heel bont uit. Kijk naar de optocht uit Maasbree met de Minions. Ook de Minions kennen de weg naar school niet meer vingen. Dat zien de figuren uit de film Verschrikkelijke Ikke. En het gaat ook over de nieuwe school in Maasbree, of het nieuwe gebouw wat de school heeft gekregen. Dan de KVW Bessemers, die bouwen ook aan de Britse Vesterlovend. Het is de Bessemploeg van het kindervakantiewerk uit Maasbree. En het draaiboek hebben ze meegenomen dat hier letterlijk aan het rijden is. Dan komt het boerengezelschap aan. De boerenbroelof. Een lekker badje. Dus ze kunnen glijden door de optocht. Ze delen ook nog wat lekker zoet. De KVW spruitjes zien dit. Daarachter komt het
boerengezelschap. Nog een broedstaart hebben ze meegenomen. Deze groep breekt de tent af. En dit boeren-echtpaar loopt met foto's van kindervakantiewerk door de optocht. Wie vindt je ons klinken? Met klinken in de heng vragen ze mensen hoe ze klinken. Dit klinkt goed, hè? En de volgende, dit is de steigerplank. En deze plank, de weigert. Ik weer dit jaar eerste. Want ik heb de uitslag al zitten. En er zit helemaal over zijn hele lief vol met uitslag. En het jeukt behoorlijk. Oeieren moeten langer toezien. Nou, deze groep gaat er als volgt mee om. Deze oeieren is te lang voor het huis. En door stuurloos zelfsturing in Bree, nou, de fiets heeft geen stuur. En ook nog een oudje dat zeer agressief is, zo te zien. Kom maar. Kom mee. Kijk. We gaan verder met Guus de Nerste, de jeugdprins van het MAF-centrum. En samen met zijn jeugdraad staat hij op de wagen. Met die Duitse de lange rie. Geen schooloptocht meer in Bree, of schooloptocht zoals ze het doorzeggen. En daarom dat deze groep met mij met deze optocht. En ze doen dit jaar stiekem mee. Nummer 23. Ben van de Zuk. En dan deze verwijzing naar de prins van Den Hap, Prins Roy. Ze willen hem allemaal, de dames die de kerk trekken, die zien voorzien, maar de groep Girls Only wil Roy heel graag hebben. Dat zeggen ze althans. En daarachter zien de dames, die zien bezat. Letterlijk. Nummer 24 goed de optocht. Ik loop een blauwtje. Helemaal in het blauw. En hopelijk zuurt er nog wel voldoende.
de bouwplaats kwijt. In Maasbree werd er veel verbouwd. Of is er al veel verbouwd. De nieuwe school natuurlijk. En het MFA dat gerealiseerd wordt. De Rabobank, wij zullen dich missen. Gaat over de bezuinigingen bij de Rabobank. Ze sluiten de kantoren. Dat er ook minder mensen op afkomen. En deze groep vindt dat heel triest. Ze hebben de bank meegenomen. Met een bos bloemen erop. De rouwstoet en de optocht. En die mensen zitten per 1 april in de WB. De voele afzetter heeft er ook mee te maken natuurlijk. Met het geld. En zijn overal niet vastgebonden. Zitten de weergaaf. Een verwijzing naar de social media. Deze groep noemt het asociale media. Deze groep vindt het berengezellig. Nou ja, het is maar was er van vinks. Ze spelen op de iPad. Wij zitten op voetbal. Inderdaad. Ze zitten op de voetbal. En de leidsters zien er niet zo van gecharmeerd. En die meestal. Zal ik even opzetten? Maken we een selfie. Tjoep, gelukt. En deze mensen kijken in het Facebook. Wij hebben een spektakelwagen. Overal spekjes op de wagen. En een takel waarmee je de spek omhoog takelt. Nog meer verwijzingen naar Facebook. Wij hebben ook al Facebook. En daarachter PLMA's, hulp, starters. Deze mens verkoopt gronk. Maar wel voor een duurdere prijs. Deze 2 jongens hebben een sterke bank. Ze hebben een bank vast en dan lopen ze mee de route door. Een creatie op de gijzeling bij de NOS. De os is gegijzeld. In plaats van de NOS zeggen ze de os. Ja, en zeker zien wij live in Maasbree. We zien hier op maandag met een opdracht heen. En we gaan eens heel even peilen wat de mensen hier vinden van onze hele mooie os. En daar zit de os. Het wordt ook nog keurig vastgelegd. En er is zelfs een presentator bij. En ook een politie ook. Wat gebeurt er? Allemaal live
zoeken dit mensen. Onze cameraman zit er bovenop. De Small Bang waren dat. Deze groep is op zoek naar de zwarte doers. Met de doers detector heen. En volgens mij hebben ze hem gevangen. De zwarte doers. Maar niet de zwarte doers van het vliegtuig. Ik heb mijn doers al gevangen. Zit deze mens. Verkleed als Bekker. De zorgheid op een shop. En daarom hebben deze verplegers een shop meegenomen in de vorm van een stulke waar ze lekker op kunnen zitten. En in de nek zeker? Nee joh, Dat is het in de rug. niet gebeuren. De zorgheid op de Dat schap. bedoel ik. Ja. Je hebt vergeten, maximaal particuliere zorg, dat moet je zelf weten. Ja. Wat denk je? Niks aan. Niks aan, ja, dat is een vergeten, maar ja, let er wat op. Dat zijn we toch al de ganse vandaag. Het is geen gedaan werk. Nog meer spektakel. Onze spektakel in de optocht van deze jeugdige leeuwen. Maar deze keer een takel in een andere vorm. Dit is politie en burger. Met een pak van een hamburger. En dan komen we langzaam bij het stertje van deze optocht. Allereerst met een verwijzing naar prins Roy den derde. En dit zien M&M. Kijk eens, wat een snoepjes. De zoetste boerenbroelof ooit, zeggen ze. Mark en Marijn. Voor de vastelovend schuiven wij alles aan de kank. Want Roy de prins is in het dagelijks leven hovenier. Zijn spreuk. De planten zien nou veren. Wordt daar uitgebeeld. En de plantjes weer in de kerk gezet. Wordt uitgebeeld wat de prins allemaal in zijn dagelijks leven duidt. Wees toch niet drinken hier. Lord Osmar geweren door Roy zien ook osplanten nou veren. Met zo'n goeie prins in Bree is Balder, zelfs hij, Roy Hedos, de tuin geleid, zeggen ze.
Hij heeft natuurlijk wekenlang verborgen moeten houden dat hij de nieuwe prins van Den Haag zou worden. Nou, het is hem gelukt. Oké, de models gaan weer rondjes te rijden. Die gaan weer weer halen. Ja, eindelijk zien de vrienden aanwezig. Eindelijk zien de vrienden weg. Heb ik dat gemist? Eerder truc van de latten. Natuurlijk. En dat Roy prins is geworden. En daar is ze. De prins van Den Haag. Uit 2015. Prins Roy den derde. Wat is die polo, polo polonaise, friet mayonaise op een zout. We zien het is geen 30 dagen, 20, net 40, is pas zout. I was born in La Valley. Mensen zeggen volgens mij wat de day. Ik ben het best, zo op het les. Net als zo'n ding steek ik mijn hoest en met zijn tijd. Ik hoor je van. Daarmee komt er een einde aan deze optocht met meer dan 40 deelnemers in Maasbree. Carnaval.